Ik ben Erik Helder, wethouder jeugd en onderwijs in Enschede. In deze stad zit meer dan 60% van de leerlingen in het voortgezet onderwijs in het VMBO. En die leerlingen hebben we allemaal heel hard nodig. Schooluitval in het beroepsonderwijs is een landelijk probleem. Te veel leerlingen vallen uit, te veel leerlingen missen de aansluiting tussen het VMBO en het MBO en hebben dan ook niet de goede kans op de arbeidsmarkt. Ja, ik vind zeker hartstikke leuk met auto's en zo. En ik werk zelf ook bij een garage, of heb gewerkt. En hierna, als je nou op deze school klaar bent, wat ga je dan doen? Ja, ik denk dat ik wel met voertuig verder ga, dus dat ik naar ROC ga hier in Enschede. Ja. We willen juist die leerlingen in het VMBO alle kansen bieden. En daarom hebben we iets nieuws bedacht. Dat doen we samen met alle scholen in deze stad. En daar bieden we een splinternieuwe huisvesting voor. We realiseren de Scholingsboulevard. Dat doen we op twee plekken. Het gebouw is heel flexibel. Je kunt individueel werken met kleine groepjes, met grotere groepen. Het is echt een nieuwe leerwerkomgeving. En door leerlingen de kans te bieden meteen door te gaan naar het MBO, zorg je ervoor dat je een doorgaande leerlijn hebt. En dat is goed om de uitval tegen te gaan. Ja, geweldig. Uniek project, denk ik. De onderwijzer komt in een hele andere situatie terecht. Ja. Waar die, denk ik, wat meer vrijheid heeft, wat meer flexibiliteit heeft, ja. Wat meer inspiratie krijgt. Ja. Ik vind het alleen maar een goede zet. Bij ons is het erg belangrijk of mensen goed in contact kunnen komen en blijven met leerlingen en met elkaar. En dat is één team van docenten, 20 tot 25 docenten. Ze zijn er verantwoordelijk voor en die begeleiden die leerling van de eerste fase tot en met de laatste fase. En deze omgeving biedt mogelijkheid voor leerlingen om ook iets zelfstandiger te gaan werken, maar altijd met een intensieve leerlingbegeleiding. Garandeer jij dat elke leerling die hier komt ook een diploma krijgt? Dat hij op de arbeidsmarkt terecht gaat? Ik garandeer je dat elke leerling die hier komt, dat er een vervolgtraject op zich, wat uiteindelijk leidt tot een diploma of een startkwalificatie, zoals wij het genoemd hebben. Ja. Ze moeten gewoon de samenleving in, met zelfvertrouwen en met dat ze het vak geleerd hebben. Ja. Beste mensen, ik vind het fantastisch dat het mogelijk blijkt die Scholingsboulevard ook werkelijk te bouwen. Dus ik vraag nu een applaus voor iedereen die hier aan het werk is. Het goede werk van Erik Helder in Enschede wordt in Den Haag ondersteund door PvdA'ers in de Eerste en Tweede Kamer en in het kabinet. We moeten zorgen dat scholen een prettige, niet te grote, vertrouwde, veilige omgeving opleveren voor leerlingen. En we doen er op dit moment alles aan om te zorgen dat het een topvak is voor leraren. Een fantastische gelegenheid, een mooie baan om jongeren les te geven en te begeleiden. De Partij van de Arbeid staat daarbij voor u klaar.